Koningsdag 2020 zullen we niet snel vergeten. Want we vieren het in kleine kring. We blijven thuis. Geen oudbaden, geen vrijmarkt, geen kleedjes op straat. We blijven thuis. En ik sta hier op het bordes van het stadhuis in Sneek en ik wil de koning van harte feliciteren namens alle inwoners van Zuidwest-Friesland. Majesteit, van harte gefeliciteerd, van hette Lokweeske. En we voelen ons verbonden met elkaar, ook al is dat op afstand. En muziek verbindt ons ook. Muziek troost, muziek geeft hoop. En van muziek worden we blij, het maakt gelukkig. En daarom heeft Anne Oosterhaven met de Bogerman Big Band een mooi lied gemaakt, een passend lied voor deze periode die voor heel veel mensen bijzonder is. Het is voor elkaar, het is voor elkaar. We lopen samen door de lege, kille straten en vragen aan elkaar hoe het nu verder moet. Ons mooie Sneek voelt nu zo eenzaam en verlaten. Wat is dit toch en komt het ooit weer goed? Hoe moet dat nu met ons in deze kale maanden? Geen festivals of Sneekweek, dat is wel raar. Maar de Zuidwesthoek houdt zich altijd dapper staande. Want ook in deze tijd zijn wij er voor elkaar. Ik kwam toevallig wat oude foto's tegen. Vrolijke mensen in de binnenstad van Sneek. Volle terrassen waar we vaak een biertje kregen. Simmen in Friesland werd gevierd waar je ook keek. Helaas gaan wij dat deze zomer heel erg missen. Het is niet anders, het is klip en klaar. Het wordt een zomer met heel veel hindernissen. Maar ook in deze tijd zijn wij er voor elkaar. Maar ook in deze tijd zijn wij er voor elkaar. Zocht nou eens Friesland bij die mooie groene kruiden. Die kon het spoedjes zien en simmers op een maar. Wij volgen keertje en weer doen ze mooi eens beiden. Us mooie Friesland is nog dieren in een waar. Nou ze spaken alle dagen wat alinnen. En Beppe komt net iets meer bij de door. Wij volgen ons maar één ding en dat is er hinnen. Want ik in deze tijd ben wij er voor elkaar. En kan ik dat oorlog meter uit elkaar. Want alle Snekers weten, wij passen op elkaar. Alle Snekers voelen, wij horen bij elkaar. Hoe moet dat nu met ons in deze kale maanden? Geen festivals of Sneekweek, dat is wel raar. Maar de Zuidwesthoek houdt zich altijd dapper staande. Want ook in deze tijd zijn wij er voor elkaar. Want ook in deze tijd zijn wij er voor elkaar. De Waterpoort en Marktstraat zijn verlaten. En op de Haukensloot geen bootje in de vaart. De stad is stil, je hoort er bijna niemand praten. Men sluit de deuren en houdt afstand uiteraard. Al is ons onverwachts van alles afgenomen. En voelt het allemaal toch wel een beetje zwaar.